Het moment dat ik dus de co-host van Eline Schellekens van volgende maand. En ook de andere mensen hier zijn, als je dan mensen binnen ziet komen, dan wees je ze even naar hen natuurlijk toe. Ze gaat ook nog even een gedicht laten horen, maar eerst wil ik toch alvast een applaus voor de host van de volgende maand, Eelkje Christine Bol! Ik heb een groter boek, want ik begon te grote gedichten te schrijven. Ik moest steeds dwars lezen, merkte ik. Maar ik kan niet. Eigenlijk moet je het helemaal niet lezen, maar uit je hoofd kennen. Maar ik doe mijn best. Laten we er een feestje van maken. Dat we samen onder deze deken zijn bedolven. Zaklampen aan, zoeken we naar sterren. Vertellen spookverhalen over onze eerste zoen. En vlechten elkaars haren, praten zo makkelijk wanneer je niemand aankijkt. Zo makkelijk praten we, niet over het zwart. De cirkel breekt bij mijn korte haar. Kan niet, in elkaar geknoopt. Niets kunnen we daarmee aan. Nee, laat maar. We zijn hier, dragen de deken. Met onze sterke ruggen, wij zijn vrouwen, wij kunnen dragen, vlechten, vechten, bedekt blijven. Mag er nog eentje? The feeding of the fox. Eten is geen gereedschap om je lichaam mee, nee, geen gereedschap om je lichaam te verbeteren. Nee, eet niet om je lichaam mee, nee, gooi het weg, je lichaam werpt het af. Eten is geen plakband, geen secondenlijm, geen duct tape om bijeen te houden wat met kracht nu uit elkaar valt. Eet niet om je lichaam mee, nee, werp het af, je lichaam, leef. En eet niet als gereedschap om je leven te verbeteren. Geen spijkers en hamer om je magische gewicht mee op te hangen en voor ons tentoon te stellen als curator van je lijden. Je mond is niet voor eten, niet voor praten, ademhalen. Nee, een mond is voor vragen om erkenning. Niet voor eten, nee, eten is geen verbeteren, geen hunkeren, geen vormen. Geen verbeten, nee, geen koevoet die je leven openbreekt. Niet die koevoet om je mondhoek, om je woorden te bevrijden. Neem je lichaam waar, zoals het was, zoals het is en wordt. Want eten is geen decoupeerzaag om perfecte vorm te dwingen. Eet je lichaam, eet je woorden, eet gedachten aan verdienen, eet je nagels. Eet de beelden van de dunne lichamen. Nee, eet.